laten zien in een andere video, maar een Nederlandstalige video was erg veel aangevraagd door jullie. Dus ik dacht dat het een goed idee was om een Nederlandse versie van deze video te maken met mijn nieuwe cameralens. Dus dit is de eerste ketting die ik jullie wil laten zien. Het is een gouden ketting, Turks goud. En ik heb deze van mijn vader gekregen toen ik ongeveer 5-6 jaar oud was. Mijn sterrenbeeld is vissen. En deze ketting, dit hangertje heeft 2 diepblauwe vissen aan de voorkant. Die mijn sterrenbeeld representeren. Het kettingje zelf is heel erg fijn, een hele fijne ovaal achtige schakels. En het is over het algemeen een super mooie ketting, vind ik zelf. Het is vrij lang, maar ik ben altijd heel erg, ik weet het niet, het is altijd heel erg intrigerend, de blauwe vissen. En het representeert de liefde van mijn vader voor mij op een hele emotionele manier, aangezien hij ook overleden is. En dit is een van de enige dingen die ik nog heb bewaard, die ik ooit van mijn vader heb gekregen en die ik graag met jullie wilde delen. Het is echt super mooi ook. Vooral in dit zonlicht ziet het er echt super mooi uit. Oké, dus laat ik deze eventjes terugleggen in de juwelenbox. Op zijn plaats in het hoekje. En de volgende ketting die ik aan jullie wil laten zien is deze. Laat ik die er even uithalen. En deze ketting heb ik gekregen van een van mijn volgers, een van mijn kijkers. Ze wilde me graag bedanken voor het maken van ASMR-video's. En ze wilde dit kettingje graag naar mij opsturen. Het is 14 karaats goud. Laat ik het even omdraaien, zodat ik het jullie kan laten zien. Aangezien deze camera elk klein detail filmt en scherp laat zien. Het is echt super fijn kettingje. Het is handgemaakt. En dit is het hangertje. De hanger is goud met heel licht blauwe steentjes in het midden. Het wordt bij elkaar gehouden door een gouden rand met glas. En een van mijn kijkers vertelde mij dat het er net alsof, het ziet eruit als dat sieraad wat ze in een van de Harry Potter films gebruiken als ze de tijd terugdraaien. En ik vind dat die persoon inderdaad gelijk heeft.
steen. Zoals je kunt zien, de donkere cirkels in het midden. En dat geeft het ook een unieke look. Ik heb deze ook gekregen van een van de andere ASMR-artists, Calming Escape. Als je haar nog niet gezien hebt, dan moet je er zeker weten eventjes gaan bekijken. Calming Escape. Oké, de volgende die ik jullie wil laten zien is deze. Laat ik die even uit de knoop halen. De hangertjes willen niet echt meewerken. Oké. Even op zijn plaats leggen. Dus dit is een kettingje die van een van mijn stiefmoeders was. Een van de vriendinnen van mijn vader. Ik kan je niet echt stiefmoeder noemen. Ze had een hele erg hekel aan kinderen. Om een of andere reden. En ik heb niet veel goede verhalen te vertellen over haar. Maar toen ze wegging, had ze een kettingje achtergelaten. En dat was deze zilveren ketting. Met 2 gouden hangertjes. En de eerste is een dolfijn. Geen idee wat dat betekent. Of wat dat betekende voor haar. Het is een dolfijn. Een gouden dolfijn. En het ziet er heel mooi uit. Ik weet eigenlijk niet eens waarom ik deze ketting heb gehouden, maar ik denk dat ik het altijd, toen ik nog wat jonger was, het zonde vond om er niks mee te doen. En dan heeft het nog een ander hangetje en dat is deze hand met een diamantje. En het is hol aan de achterkant, zoals je kunt zien. En de details zien er goed uit, vind ik zelf. Het is heel mooi. Mooi afgewerkt. En het is grappig hoe de hand het diamantje vasthoudt. Oké. Dus laat ik die ook even terugleggen. Op zijn plaats. Een juwelenbox. De volgende die ik jullie wil laten zien is deze. Even de hangertjes opzij leggen. Het zit een beetje in de knoop. Zoals je kunt zien draag ik die waarschijnlijk ook niet echt vaak. Oké. Met deze ketting heeft verschillende hangertjes, zoals je kunt zien. Laat ik jullie die even van dichtbij laten zien. Het heeft een zilver kettingje. Ook van mijn oma geërfd, van mijn opa gekregen. Best wel schoon een normaal kettingje. Niks bijzonders. En het heeft 4 verschillende hangertjes. De eerste is deze. Het is omringd met zilver en het is een soort van blauwachtige steen. Die kan een beetje je kan er wat andere kleuren in zien ook. Je kan de reflectie van de lucht zien. Het is echt super mooi. En dan is de volgende hangertje is deze. Het is een oranje-achtige steen. Ik weet niet precies welke steen het is. Ben ik vergeten. Het is best wel een klein steentje. Je kan er doorheen kijken. Je kan de textuur van de steen zien. En de volgende is dit hangertje. Het representeert een ram. Mijn opa is een ram, sterrenbeeld. Het heeft een gekarteld randje eromheen. Ook allemaal echt
whisper Ilse.